Henry Vervelzen, de laatste tijd kom jij zoveel op TV Oranje als duo, maar eigenlijk ben je gewoon een soloartiest. Ja, dat klopt. Ik ben als soloartiest begonnen en Henny Thijssen, mijn tekstschrijver, die had me benaderd om samen vorig jaar al een nummer te gaan doen. En dat is geworden De Nacht is mijn leven. En ja, daar hadden we eigenlijk zoveel succes mee dat we daar een vervolg op gegeven hebben. En dat is O Zwarte Zigeuner geworden. Maar in november komt mijn eerste album uit en daar ben ik super trots op. We hebben altijd singles gemaakt en ja, de mensen die vroegen om een album van mij. En ja, dat is natuurlijk leuk om te horen. En dat hebben we besloten om nu te gaan doen. Dus in november komt mijn eerste album uit, daar ben ik heel blij mee. Nou, het zijn veel trekjes in die mijn grote idool André Hazes ook gedaan heeft. De Hazes medley komt er bijvoorbeeld ook op. En Het Kind in Mij. En ja, ik heb ook een paar nummers van André Hazes helemaal in een nieuw jasje gestoken. Samen met Bart van der Post, een hele grote die het arrangement heeft gemaakt. En Henny Thijssen die begeleidt me met alles. Nou, het is ongeveer 17 jaar geleden dat ik mijn eerste kind kreeg. En dat was een hele bevalling. En dat gevoel heb ik nu weer. Dat het een hele bevalling wordt, maar ik heb er heel veel zin in om een groot feest te geven. En dat gaat allemaal gebeuren in de mooie Hansenstad Zwolle. Het is voor iedereen toegankelijk. Er komen wat collega-artiesten die ook meteen toe hebben gezegd dat ze ook bij mij wouden komen. Dus ja, dat wordt een heel groot feest. En ik hoop natuurlijk ook dat er heel veel kijkers van TV Oranje die kant van Zwolle opkomen. Om daar mijn nieuwe nummers te horen, maar ook oude nummers die ik uit heb gebracht op singles. De entree is geloof ik heel laag, dan moeten we nog even bekijken hoe we dat gaan doen. Ze kunnen gewoon bij de deur kaartjes halen en willen ze straks in de voorverkoop kaartjes halen. Er zal er ongetwijfeld wat komen op mijn website www.henryvervelzen.nl.